Hoi, yes zomer, there you are. Het is zomer en dat betekent natuurlijk dagen op het strand beleven. Het strand is natuurlijk heerlijk, maar iedereen heeft gewoon struggles op zo'n mooie stranddag. Daarom 10 struggles op het strand. Abonneer vast op dit kanaal, het is helemaal gratis. En then let's move on the video, yo. PS, we gaan weer sketches maken. Wanneer je denkt dat het zomer is, maar de zee ijskoud is. Tja, zomer, al die hitte en daar hoort natuurlijk gewoon zwemmen bij in de zee om lekker af te koelen. Maar de Noordzee is toch best pittig koud en daar komen we natuurlijk pas achter als we het water al in zijn gerend. Maandelijks probleempje met het mooie strandweer. Oké, dit is wel echt een girl struggle. Je wordt natuurlijk meegevraagd om naar het strand te gaan. There is again niet echt het fijnste om te hebben om lekker naar het strand te gaan. Shit. Wanneer iemand jou gaat insmeren met zandhanden. Wanneer jij het aan iemand vraagt of iemand het netjes aanbiedt om jou in te smeren. Heerlijk denk je iemand die even lekker jou gaat insmeren. Maar dan komt er iemand aan met heel veel zandhanden. Pre-scrub, maar toch niet heel erg lekker. Hey Lies, zal ik je even lekker insmeren? Je bent daar een beetje aan het verbranden. Oh echt? Nou, wat attent van je, graag. Waar zal ik beginnen? Dat moment dat je iets aan je been voelt in het water. Heerlijk dat moment dat je bent doorgekomen door het zeewater. En dat je gewoon even lekker kan relaxen en kan genieten van de afkoeling. Maar dan voel je iets tegen je been aan. Is het een kwal? Is het een vis? Is het plankton die opeens tegen je aanzwemt? Rennen het water uit. Heerlijk stranddagje in het water in de zee. Ah, wat doe ik aan mijn voet? Wanneer de grond echt lava is. One. Tja, wanneer de grond gewoon echt net als lava is. Hey Mel, de grond is lava. Ik doe niet mee aan het spel. Oh wait, wait. Echt lava. Beach hair. Heel leuk allemaal, meiden die gewoon mooi beach hair krijgen na een dagje strand. Maar jouw haar ziet er natuurlijk weer uit als een coupe de pluis. En je komt er echt met geen inkam er doorheen. Beach hair? Uitkleden op het strand is nogal ongemakkelijk. Het is namelijk nog net niet alsof je een striptease aan het geven bent. Wanneer jij begint uit te kleden op het strand, zijn alle ogen op jou gericht. Probeer dan maar eens dat strakke broekje naar beneden te trekken, zonder dat je je bips laat zien. Zijn handdoek uitklopt naast jou. Zandstraal, vreselijk. Dat sommige mensen het gewoon nog steeds niet begrijpen dat ze even een ander plekje moeten zoeken waar mensen niet aan het relaxen zijn, lekker aan het zonnen en genieten van het mooie weer. Je waterproof mascara. Make-up dragen op het strand is nog niet echt een heel goed idee, want je foundation bakt lekker in je huid of het druipt er helemaal af. Maar toch wel een beetje wakker en opgepept naar het strand gaan is toch wel fijn. Maar dan vergeet je even dat je geen waterproof mascara op hebt. Overal zand. Overal zand. Ja, dat is wat iedereen heeft met het strand. Je kan nog niet eens maximaal 3 minuten je handdoek zandvrij houden. Op een gegeven moment moet je er zelf maar gewoon aan overgeven. Lekker stranddagje. A few moments later.
Jeetje, nu overal een zand. Wat is jouw meest irritante struggle op het strand? Laat het hier in de comments achter. Vergeet onze laatste video's niet te checken. En vergeet ons vooral niet te volgen op onze social media kanalen. Melanie Koster. Doe een duimpje omhoog als je nog meer mooi weer wilt. En dan zien we je volgende keer met een nieuwe video. Doei!